U heeft een afwijkende uitslag bij het uitstrijkje. U bent mogelijk geschrokken en heeft vragen. Graag informeren wij u over de oorzaken, onderzoek en behandelingsmogelijkheden hiervan. Een afwijkend uitstrijkje betekent bijna in alle gevallen dat u geen baarmoederhalskanker heeft, maar een voorstadium. Dit kan eenvoudig en vrijwel pijnloos behandeld worden. Voorstadia van baarmoederhalskanker worden veroorzaakt door het hoog risico humaan papillomavirus, kortweg HPV. Bijna alle vrouwen komen hiermee tijdens hun leven in aanraking. Bijna altijd ruimt het lichaam het virus zelf op. Als het virus aanwezig blijft, kan er na jaren een voorstadium van baarmoederhalskanker ontstaan. Het virus wordt overgedragen via contact tussen slijmvliezen en tijdens gemeenschap. Vrouwen die roken hebben vaker afwijkende uitstrijkjes. Hun lichaam kan het virus namelijk minder goed opruimen. Condoomgebruik beschermt goed tegen seksueel overdraagbare aandoeningen, maar niet volledig tegen overdracht van het HPV. U neemt plaats in de onderzoekstoel. De gynaecoloog brengt een spreider in de schede. Hierbij worden de vaginawanden en de baarmoederhals geïnspecteerd. Bij een colposcopisch onderzoek plaatst de gynaecoloog een soort vergrootglas voor de ingang van de vagina. De baarmoederhals wordt gedept met vloeistoffen om eventuele afwijkende gebieden te kunnen onderscheiden. Dit kan iets prikken, maar doet geen pijn. Bij afwijkende plekjes kan de gynaecoloog een stukje weefsel afnemen, ook wel biopt genoemd. Het afnemen van een biopt kan kort een pijnlijk gevoel geven. Een verdoving is meestal niet nodig. Er kan een bloedend wondje ontstaan. Soms brengt de gynaecoloog een bloedstelpende stof aan. Dit kan een wat krampend gevoel in de onderbuik geven. Er zijn 4 verschillende uitkomsten van de voorstadia mogelijk. Geen afwijkingen. Sin 1. Er wordt dan 6 maanden afgewacht of er spontane genezing ontstaat. Dit gebeurt wanneer het lichaam het virus zelf opruimt. Sin 2. Er wordt dan afhankelijk van de grootte van de afwijking behandeld. Een sin 3 moet bijna altijd behandeld worden. In sommige gevallen wordt er direct aansluitend aan de colposcopie behandeld. De behandeling gebeurt via een lis-excisie. De gynaecoloog verwijdert hierbij het afwijkende weefsel van de baarmoederhals met een elektrisch verwarmd metalen lisje onder plaatselijke verdoving. Het verdoven kan kortdurend wat pijn geven. Daarna voelt u weinig meer van de ingreep. De behandeling duurt ongeveer een kwartier. De baarmoederhals geneest pijnloos, soms gepaard met bloederige afscheiding. Meestal neemt 5 tot 7 dagen na de behandeling het bloedverlies wat toe door het genezingsproces. Dit is normaal. Sport de eerste 2 weken na de ingreep niet. Net als na het afnemen van een biopt raden we ook gemeenschap, tampongebruik en baden af totdat het bloedverlies gestopt is. Na een biopt is dit meestal binnen 1 week en bij een lis-excisie binnen 4 weken. Douchen is geen probleem. Als het bloedverlies ruimer is en langer duurt dan bij een menstruatie of als buikpijnklachten ontstaan, neem dan contact op met uw gynaecoloog. De gynaecoloog bespreekt binnen 2 weken de uitslag met u. In 95% van de gevallen is geen verdere behandeling nodig. Afhankelijk van de uitslag wordt het uitstrijkje na 6 of 12 maanden herhaald. Het is mogelijk dat u voor het vervolgonderzoek wordt terugverwezen naar de huisarts,